Maar ik hoop ook nederig te worden. Maar daarover straks. Ik begin maar met een ideetje over een horizon. Die wij allen zullen ontmoeten. De dood. Liefde, leven en dood. In het belang van het besef van de kwaliteit van het lieve leven dat ik kus, houdt zij van mij zoals ik van mezelf houd. Hou ik van haar zoals zij van zichzelf houdt. Hoe weten wij dat van elkaar? In het belang van het moment van besef van het contrast tussen leven en dood. Men aanvaardt de dood als men de mooie herinneringen kan verdragen. In het bijzijn van Jacob Agenende, enige tijd geleden, heb ik een gedicht voorgelezen, al hier, over de moeder. Toen troost hard nodig was, de werveling van het zwarte middelpunt, al in mijn lijf een duizeling was, een spiraal die steeds nauwer werd, mij dit deed openen naar haar, mijn moeder. Tegen haar schort ik haar omarmde. In dat moment gevat ik niet meer dan angst te geven had. En het voor haar vragende handen niet mogelijk, of te laat misschien, mij te ontvangen. Doch toch de troost van haar aanvaarding die haar liefde was. Toen ik de deur uitging die dag, uit café Elders, kwam Jacob Agenende achter mij aan en zei tegen mij dat hij het een heel mooi gedicht vond. En dat vond ik heel aangenaam. Uit zijn dichtbundel Vloeken is gezond, lees ik 2 gedichten voor. Hij schreef het leven, dubbele punt, een droom. Ik leef verzonken in een droom, met paperassen, boeken, tassen, kleren, wel 7 winterjassen. En maar 1 enkele vastigheid, dat ik voor de trein nooit ben op tijd. Ik slaap in een hoek van de nacht, waar niemand woont of op me wacht. Waar alles iel is, maar ook vrij. En een flits zo weer voorbij. Ik ken geen tijd, wel tijdgebrek. Jij vindt dit vreemd en mij een gek. Het tweede, de laatste gedicht van deze bijzondere man. Vloeken is dus gezond. Maar vloek niet. Het staat op het perron en bij de bus, op de tramhaltes, bij de reclame, voor de Azoren en Balearen. Voorwaar ik zeg het rond. Meer dan 3 borrels op een rij, kort na elkaar doorgespoeld. Is vloeken, mensen, echt gezond? Kees